We zijn niet al een paar keer geweest. Ja, dat klopt. Dat is niet goed dat ik hier nog gevolgd. Ja, Dat klopt, ja. maar dat is al heel lang geleden. Ja. Ja, en we sloegen eigenlijk aan op alles wat hij zo om het huis Henk, ja. te zien is. Ja, dat moest je bij de mens zien. Is het dag? Ja, dat is binnen. Het is binnen. Maar hij zal er niet blij mee zien. Nee? Nee. Waarom niet? Ja, weet ik niet. Ik vind het niet zo prettig om op de televisie te komen. Oh, want dat is al dukker geprobeerd. Ja. Serieus? Ja. Ja, ik weet niet, maar ik ken gewoon zijn zoon, Joop Aerts. Ah, van Joop. Ja. Ah, Ja, ja. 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 Ah, oké. Nou Nee, valt dat is een elderlijk hoes. nou valt het kwartje. Ja, ja. Oh. Ja. Ja, en Joop had ook heel veel moeite om op televisie te komen. Nee, Joop niet. Maar dat heeft het dus niet van ons. Maar waar heette dat dan? Ja, dat weten we eigenlijk niet. Dat weten we allebei niet. Oké, Nee, nee. maar Joop is niet van de melkboer. Nee. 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 Joop. Ja, nee. Maar, Ja. Joop die maakt aardig carrière. Ja. Dat is maar net wie ze bekijkt zegt. Want, ja, Nou. ja, dat is waar. Dat klopt, ja. Ja. Want ik neem aan dat je bijna een jaar geleden toch met de neus tegen het beeldscherm aanzoerde, of niet? Nee, we stonden erbij. We stonden in de zoekkool zelf. Ja, dat is veel leuker. Dat is gewoon veel leuker. Ja. Ja. Maar wie is dat? Ja, volgens mij waar ik zenuwachtiger als Joep, denk ik wel. Ja, het is toch spannend. Maar ja, dat is toch voor een groot publiek en zo. En dat is dan toch wel... Als collega ziende, Ja. en dat heb ik hem ook laten weten, ja. ik vond dat een het geweldig deed. Ja, ik vond het ook, ja. Kom, we gaan er even uit, want zo hangt ze niet echt handig. Nee, kom. Nou, wil ze niet? Wil ze zitten? Wil ze zitten? Oh god, Laat eens kijken wat ze in die duurskap zitten. Hey, wat zit erin? eens kijken. Oh, maar dat is handig. Neem ze uit mijn hoes. En wat giet ze er dan mee doen? Sneeuw was het, hè? Ja, dan wordt langzaam met het water. Hè, Mickey? Ja, hè, dat wordt langzaam Heeft ze water. toen ook sneeuw? Ja, niet Ja? zoveel als zij. Ja, jullie ligt gewoon veel meer. Ze wonen minder in de stad, hè, dus dan ligt er veel minder. Oh ja, dat is Ja. een, ja. Ja, maar het, ja. Maar Dus- ik kwam dus even voor de rotzooi. Nou ja. Ja, maar hey, dat is dus ook een mens. Ja, dat verzint, ja. Ja, maar hoe komt hij erbij, of hoe is hij erbij gekomen om dit soort dingen dan te doen? Ja, dat weet ik ook niet. Die schoon, die is er door achter de huis, dat is zeker wel eens geweest. Hebben we toen eens een keer gezien in een appelteren. Hij is ook die schoon allemaal op Marieke staan. Ja, En we hadden zoveel schoon, had hij zoiets, nou dan moet ik ook iets mee. Dus heeft hij die allemaal door achter op de poren gezet, zeg maar. Dat, ja. Ja, en we zien nu we toen gewoon verbouwen hadden, een wc over hadden zoiets, nou dan hang ik die ook maar hier op. En toen Oké. waren we bij de start, toen kwamen we een andere wc tegen en Ja. heeft hij ook niet neergehangen. ah, we horen net een broertje in dit. Mensen, Ja? dit huis toch hoog genoeg, of niet? Nee, nog niet meer zo. Oh, nog niet meer. Nee, dat kan ik me voorstellen. Nee, maar je hebt dus nog meer kinderen? Ja, en ik één dochter. Oké, Ja, iets En- ouder als Joop. Dat is toch ja. een kindje van, ja. En hoe dik ziet je oma? 2 keer. 2 keer. Ja, de andere ligt nou in bed, die is 7 maanden. Die is oké. Ja, die is oké, maar die ligt in bed nou. Oh. Ja, ja. En Ja, wie- leuk. Wie heeft die een zusje? Sammy. Sammy. Sammy Ja. en Mickey. Oh, Ja. dat is leuk. Ja, ja. Dat is ook leuk om te zeggen. Ja, ik vind dat ook wel leuk, ja. Ja, ja. Doet oma ook leuke dingen met dich? Ja? Ja, maar jullie moeten sneeuwpop gemaakt, hè? Ja. Wacht, Ja. volgens mij heb ik het gezien. Ja, dat staat veel in de tuin, ja. Kunnen we toch komen? Ja, kom maar. Kom maar, laten Kom we even sneeuwpop zien. kijken. Ja, Ja, kom had ik maar. goed vastgeschaapt. Ga het er maar achterop zetten, Bas. Dat willen we oma niet aandoen. Nou, het trekt zich wel een beetje in de sneeuw. Dus- Hey, maar sinds er sneeuw leed, hebben we volgens mij nog niet zo'n fijn weer gehad, of wel? Nee, ja, ik vind het wel heerlijk weer, moet ik zeggen, ja. En het is ook gar niet koud. Nee, nee, vooral met de zon nog niet. Lekker. Het is echt lekker. Even door het geurtje. En wij zien een idee worden het om sneeuw in het duurtje te doen. Ja, het zelf. Oh. Mickey zelf, ja. Kom maar. Dat is goed. Kijk. Ja, dat is ook een bescheiden sneeuwpop. Ja, we hebben sneeuw, hè, dus dat moeten we ook wat maken. Want waar heb ik die schoon ook alweer geweest? Die kent ze vanaf de weg zien, hè? Ja, dat klopt, ja. Heb jij hier ook nog, ja, dat vind ik wel zo'n talide fiets in de struik. Ja. En dan een paar been van zo'n etalagepop staan. Die hebben ze laten en hebben ze die meegenomen, die been.
Die wedstrijd dus als grapje. Stond een paar bijnen in de grond en die liet de fiets er neven. Doorleed de fiets. Ja, dat liet de fiets Ja, als als- ongeluk. Als, Zie je heel veel mensen neergekomen voor... maar wie doet zoiets? In een dronken bui of zo? Of Ja, ding is wel. dat ze misschien nou ergens in een kiert... Ja, weet ik niet, want zou je bij de buren had je ze door de container ook over de hek gegooid, zeg maar. Ja, waarschijnlijk in een dronken bui dan. ja ding het Ja. wel. Ja, zoveel mensen kom je niet neer. Nou, ik moet heel eerlijk bekennen. We Ja. hebben via dit programma, via Ja. Onderweg, ook eens een keer zo'n etalagepop bier Ja. op de kop getikt. Ja, Dat lag toen bij het grof vuil, eigenlijk aan de weg. ja. En dat heb ik toen meegenomen. Nou, je wilt niet weten wat er met dat bier al allemaal gebeurd is. dat is zal wel. over. Is Ja. zelfs in de optocht meegegaan vorig jaar. In, Ja, dat zal wel. in Ja, Loon. ja. Ja. Ja, ik vind het wel zonde dat ze dat mee hebben genomen. Maar ja, dat is de sneeuwpop. Hé Mickey, dat hebben we gemaakt hè, samen met Oep hè? Ja, En wie is de voetbalfan? Peter. Ja, Joop ook wel, maar Peter meer. Peter meer. Nog man. Ja, mijn Ja. man, ja, ja. Dat klopt wel. Ja, is Joop een voetbalfan? Dat waren. Dat waren. Ja, VVV waren die hier altijd toch wel. Toch wel. Ja, ja. Oké. Maar de laatste tijd wat minder, maar... Ja, noemen we Ja, toch, ja. noemen we toch de motor van een BL'er en een BV'er en een, ja. Ja, Maar Gij zei van ik was zenuwachtiger als hij. met de boetes zitten. Ja. Ja. Ja, ja, dat is gewoon iets speciaals dat hij nu zo ondersteekt. Ja. Dat is gewoon en dan... Ja, dat is toch anders. Is dat ook een dingetje hier in het dorp? Dat ze dat merkt? Dat, Ja, dat ja. mensen erop aanslaan, zo van, Ja, ja. een boete zitten hier. Ja, dat is er toch wel. Oh, je Joop goed gedaan en zo. En ja, ik vind het toch wel leuk dingen. Ik Ja. had ook de indruk Ja. dat hij eigenlijk gewoon enorm zichzelf was. Ja, dat is dan ook, ja. Ja, ja wie wil er verder? Ja, wie wil er doorgaan? Ja, wie wil er sleien? Sleien. Ja, wie Maar wil- ja, ziet je al met Mickey bij de Wittenberg geweest? Nee, dat durft hij niet. Nee? Nee. Ja, daar heb ik gisteren neergelopen, maar het is al heel veel zand hoor, dus dat werkt er nog niet. Dat werkt Oké. niet meer. Ja, er komt vannacht nog een hoop sneeuw bij misschien. Ja, oké. Maar ja, Wittenberg is ook wel echt next dat is- level, hè? Ja, oh, de Sintje is pas 3, ja, dat vind ik dan toch nog iets Ja. te spannend is dat, ja. Daar ben ik vroeger wat van af geweest. En als we geen slei hadden, dan deden we het met een plastic teut. Oh ja. En dan had ja. En dan had ze soms, kon ze nou niet meer op de bank zitten. Nee, Zo nee. bond en blauw worden we. Ja, ja, dat is. Hey, en waar is Sammy nou? In bed In bed. Mhm. En wat doet hij in bed? slapen. Slopen. Slopen, ja. Hey, Ja, maar, hey, ja. dat is wel leuk, hè? Dat ze met het Limburgs Ja, ja. opgroeien, hè? Ja, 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 dat sowieso, ja. Dat- Ja. Dus af en toe praat je echt Nederlands omdat je naar de opvang gaat, maar dat meisje die praat je toch gewoon Ja. Venloos. Hey, en dik bist de grote zus van Sammy, hè? Bist ze ook lief voor Sammy? Ja? Tuurlijk. Doet je al samen een beetje spelen? Ja? Mhm. Wat doet je dan samen spelen? Met Sammy zien speelgoed. En wat heeft Sammy voor speelgoed? Was die ook leuk vindt? Weet ik niet. En dan rammeleren met rollen en zo, mee vastpakken, met knoevelen. Dat deed hij hier. Ja, die is zo klein, hè. Die kan nog niet zo. Nee. Maar echt een grote zus. Ja, eigen ja, moeilijk af en toe. Een moederke. Af en toe, ja. Ja. Ja, ja leuk. Hey, ziet je echt vaste lovensvierders? Dat heb ik wel altijd gedaan, ja. Ja. Ja, Want dan denk ik bij mezelf van dat moet toch ergens ook bij Joop ja, dat klopt. Ja. vanaf- Ja, we hebben altijd, toen we in Velden woonden, altijd de gekke monden gevierd, maar dan brachten we de kinderen altijd weg. Want die die gingen we zelf uit. Oh, En met de vaste oh dus die logen niet met een teut chips in de hand te slopen onder de kaapstok, waar alle jassen logen, hè? nee. Ja, oké. Nee, de gekke monniken waren altijd voor ons en de vaste noord waren dan voor de jeugd. Dat, Ja. dan gingen we altijd eerst hier in Velden naar boot en daar waren het altijd te doen. Ja, Ja, en later nog gingen ze zelf naar stad, ja. Ja, ja als getogen Velderse weet ik dat dat eigenlijk een luxe is, hè? ja Dat is absoluut. eigenlijk twee keer Ja, twee keer Ja, vastelovend ja, is, hè? ja, dat is kei leuk, ja. Vind ik altijd wel leuk. Ja. Ja. Dus, ja. En nou is er hier nog op te kijken met gekke maandag en Nee, dan boetezitting.
Nee, ja. Weer meest met de Vastenhoven nog goed. Of met de gekke mondag. Oké. Ja, en eerst ging ook wat hij met de Vastenhoven doet, Friedis en zo, maar dat is het zo druk. Ik vind daar niks meer aan, het is zo druk. Ja. Dat hoeft voor mij niet meer. Ja, maar de boetezitting wel. Ja. Ja, dat is wel leuk. Nou, ik hoef niet te vragen of dat dit jaar weer een succes gaat weer, hè? Ja, dingen wel. Hè? Oh ja, trouwens, ik heb toch Joop altijd wel een aparte naam gevonden. Want hij komt ze niet zoveel tegen. Nee, dat klopt. Ik vond Joep altijd heel erg leuk, maar we hadden een kamerote, hoe Joep. Want daar heb je er Joop van gemaakt. Ja, dat hebben we er Joep Oké, van gemaakt. Ja, heb je ja. toch een grotendeels ook gezin gekeken. Ja, dat klopt. Ja. En, dat denk ik eigenlijk nog pas aan. Nou, het is verheuren is het oom Joop, hè? Ja. Zoals vroeger bij André van Duin. Ja. Maar ja, dat zit ze niet zo goed, ome Joep. Meestal is het Joep. Gewoon Joop. Joep, hè?